Zeker, we zijn heel begraven met alle drie. Minister Cora van Nieuwenhuizen van Infrastructuur en Milieu bezoekt West-Friesland om uitleg te geven over de uitbreiding van Lelystad Airport. Een onderwerp waar de West-Friese heel verschillend over denken. Nou, mijn grootste zorg is dat er dus heel veel vliegtuigen overgaat waardoor de stilte weg is. Dat het heel veel lawaai geeft en fijnstof. Er zitten ook wel weer voordelen aan, hoor, denk ik. Want dan hebben ze het over luchtvaartmaatschappijen als EasyJet en zo, die dan daar vandaan vertrekken. En dat is dan voor ons toch ook wel weer lekker dichtbij. En juist dat is volgens de regio het probleem. Er is veel te veel onduidelijkheid over de gevolgen als Lelystad Airport uitbreidt. Vorige week kreeg het vliegveld groen licht, maar het rapport bood geen duidelijkheid over de mogelijke overlast. Van de minister wordt tekst en uitleg verwacht, maar wel zonder pottenkijkers achter gesloten deuren. Na afloop zijn er tevreden geluiden. Zo vliegen vliegtuigen in plaats van 120 dagen nog maar 14 dagen over West-Friesland. En ook nog eens op grotere hoogte dan eerder gedacht. Dat zit echt al op 2700 meter hoogte eigenlijk. De vliegroutes waar we nu over spreken, dat is het absolute minimum. Dat wil zeggen, in de praktijk zullen ze waarschijnlijk veel hoger vliegen, maar lager wordt het in ieder geval niet. Die garantie kunnen we geven. Ik heb het gevoel dat het inderdaad wel eens erg mee zou kunnen vallen. Ik ben nog niet zo ver dat ik dat ook hard ga stellen, want daarvoor heb ik ook nog zelf te weinig informatie. Ook Maria Weber, fel tegenstander van uitbreiding, was aanwezig bij het gesprek. Ik was heel erg verrast dat mevrouw Van Nieuwenhuizen, de minister, echt verbeterroutes heeft ingesteld. Naar aanleiding van alle contacten die ze met bewoners heeft gehad en alle dingen die ze heeft gehoord. Dus het protest in Andijk is echt gehoord in Den Haag. U gaat dus wel met een tevreden gevoel naar huis. Dat had u waarschijnlijk niet verwacht van tevoren. Nee, had ik niet. Nou, ik wist wel dat ze verbeterd. Dat had ik al gehoord. Maar dit vind ik echt heel fijn voor de bevolking van Andijk. We zijn ontzettend blij.